Dat hebben ze de 9 laten staan bij mij dus, hè. Gemeentevergoeding. Dus dan moet dat stuk vloerbedekking straks ook weer komen, denk ik. Ze hebben wel een sigarettenkeuken opgeruimd. Maar dat mag helemaal niet binnen roken. En de goede keuken overal, hè. Nou, ik denk dat dat wel een van de laatste keren is, denk ik, dat ik opnames moet maken van de 5e en de 6e. Ja, het is nou steeds hetzelfde, want er wonen al gevangenen, dus daar is het nu qua verbouwing voorbij. Enkel 8 en 9, dus waar ik dus het meeste last van heb, dat gaat dus nog door, hè, volgende week ook, dus dan kan ik weer genieten.